De stoel in oude staat. Verwijder de oude bouten met een handschroevendraaier. Doe het ook kruislinks. Markeer met een pijl en eventueel een streepje de vleug en tevens onderkant. Zet de stoel met de zitting op tafel en verwijder hier ook de bouten. Let op, de bouten van de zitting zijn langer dan de bouten van de rugleuning. Markeer met een pijl de onderkant van de zitting voor de vleug. Je hebt nodig een veiligheidsbril, een botte tang, werkhandschoenen, houten sloophamer, nietwipper en een lijmtang om je zitting mee vast te zetten. Heb je nog nooit een stoel gestoffeerd? Volg dan eerst de gratis stap-voor-stap basiscursus via onze website www.stoffensteen.com. Het is de bedoeling om zo alle nietjes te verwijderen. Hou je gereedschap op deze manier vast, dan krijg je het minst last van je polsen. Doordat je tang bot is, knip je de nietjes niet doormidden. Markeer de rugleuningdelen ook met een pijl voor de vleug. En ja hoor, verwijder hier ook alle nietjes. Soms is een mini-werkbank handig om bijvoorbeeld het wiebelen tegen te gaan. Is je al iets opgevallen? De vleug van de zitting en binnenkant rugleuning lopen zo. De achterkant rugleuning loopt overdwars. Ik vind dat niet zo mooi. De stof op de rol loopt namelijk zo. En op deze manier zullen we de stof ook gebruiken. Dit zijn inslagmoeren. Er zit schroefdraad in, zodat de bouten vanaf de onderkant erin gedraaid kunnen worden. Om te meten hoe dik het schuim was, geef je een flinke knip naar het midden met een oude schaar. Zowel zitting als binnenrugleuning zijn 1 cm. De buitenrugleuning heeft geen schuim. Zelf vind ik 2 cm mooier, anders is het net niks.
Omdat het oude schuim ook om de plank zat, doe ik dat nu ook. Ik heb dus koud schuim 2 cm dik, SG 40. Met een ring neem ik de omtrek over met een stift, een stuk groter dan de plank. Let op, de zitting heeft een ronde kant aan de voorkant. Hou de plank zoals ik je laat zien, anders is straks het schuim te kort. Zaag of knip het schuim uit. Maak een schuine kant, anders heb je straks dikke proppen aan de onderkant. De schuine kant komt aan de onderkant. Plak het vast met een lijmspray. Meet nu van alle plankjes de breedste breedte en de langste lengte, plus 3 cm aan alle kanten. Let even op dat je de centimeter op het schuim legt op de binnenkant rugleuning, anders heb je een stoftekort. De zelfkant van de stof gebruik je niet, daar zit geen rek in. Zorg dat je recht werkt. Teken de stofdelen uit met een chacolijner of stoffeerkrijt. Normaal doe je dit op de achterkant van de stof. Voor deze instructie doe ik het voor de duidelijkheid op de voorkant. Geef de vleug aan. Knip de stof uit met een scherpe stofschaar. Geef het midden van de stof aan en markeer het midden van het plankje. Let op de vleug. Ik gebruik een tekker op luchtdruk. Mijn compressor staat op 6 bar. De nietjes, omdat dit een dun plankje is, gebruik ik nietjes van 4 mm. Ik gebruik ook gehoorbescherming.
Begin vanuit het midden. Je zou hier eerst ook ophechnietjes kunnen gebruiken. Dat laat ik je straks zien. Hier laat ik je de hoek zien, punt naar het midden. Eerst de ene kant, dan de andere kant. De strepen lopen mooi recht. Knip de overtollige stof af langs de nietjes. Verwijder ook zoveel mogelijk de verdikkingen. De binnenkant rugleuning. Let weer op de vleug. Het plankje is een stuk dikker, dus gebruik ik langere nietjes van 8 mm. Begin weer vanuit het midden. Nu gebruik ik ophechnietjes. Dat is met 1 pootje in het hout. Vanuit het midden werk je naar de hoeken toe. De zijkanten laat je nog even los, anders blijft je stof openstaan. Kijk, ook bij mij zie je eerst nog rimpels. Wrijf de stof met je handen richting de hoeken en zet de zijkant vast. Wrijf de stof met je handen richting de hoeken en zijkant en zet vast. Check regelmatig of de strepen nog recht lopen. Omdat je ophechnietjes gebruikt, kan je later heel makkelijk eventueel de bobbels wegwerken. Op deze manier dus.
helemaal tevreden? Vervang dan de ophegnietjes door definitieve nietjes. De hoeken doe je als laatste. De hoeken vouwen en plooien. De punt vouw je naar het midden. Zet vast, dan de ene kant en daarna de andere kant. Zorg dat de plooien aan de achterkant van het plankje zitten. En ja hoor, check of de strepen recht lopen. Kijk of de plankjes goed op elkaar aansluiten en er geen dikke prop stof in de weg zit. De zitting. Check de vleug, markeer het midden, ook op de stof. Hecht de stof om en om op, eerst van de achterkant naar de voorkant, daarna de zijkanten en jawel, als laatste de hoeken.
Ik laat je nu de ronde hoek aan de achterkant zien. Punt weer naar het midden. De hoek aan de voorkant. Hier ook weer de punt naar het midden. Maak je geen zorgen over de eventuele bobbels die zichtbaar zijn. Die kan je zo meteen nog oplossen. Vervang nu alle ophegnietjes door definitieve nietjes. Echt waar, die ophegnietjes lijkt misschien allemaal extra werk, maar nu kan je vrij eenvoudig alles corrigeren. Anders moet je telkens je nietje eruit peuteren. Dek de zitting aan de onderkant af met een stuk katoen. Zorg dat de inslagmoeren vrij zijn van stof. Je bent bijna klaar. Deze stoel is nogal dof en heeft flink wat roestplekken. Met een metaalpoets krijg je een heel aardig resultaat. Het is alleen niet mijn fijnste bezigheid, maar ja, het hoort erbij. Koop eventueel nieuwe bouten en monteer de stoel weer. De rugleuning eerst, dan zit er nog genoeg ruimte in het frame. En daar is hij dan, het eindresultaat. Bling bling!